Het economisch potentieel van China is enorm, maar ook Vlaamse ondernemers vinden alsmaar makkelijker de weg naar ginder. De nieuwe Chinese ambassadeur kwam daarom naar onze provincie en brak een lans voor export naar zijn land. Hij sprak in Hasselt een 50-tal Limburgse ondernemers toe die interesse hebben om handel te drijven met China. Volgens werkgeversorganisatie VOCA een goede zet, want sinds 2002 is de Vlaamse export naar China verdrievoudigd. De U Hasselt, het Sol Genk en Jesse Hasselt investeren fors in gezamenlijk klinisch onderzoek. De 3 partners willen het gezamenlijk wetenschappelijk onderzoek gevoelig versterken en een leidend centrum worden voor klinisch onderzoek. Het gaat om een investering van €3,4 miljoen in samenwerking met LSM, Limburg Sterk Merk. Het industrieterrein Genk-Zuid heeft het grootste potentieel voor windenergie in Vlaanderen. Dat blijkt uit een studie in opdracht van de Limburgse groep Machiels. Het concern heeft een plan om er in totaal 47 windmolens te bouwen. Met 47 windturbines kunnen 50.000 gezinnen van energie voorzien worden. Het is de bedoeling van Machiels om die windmolens in Limburg te laten maken. Gouverneur Herman Reinders kreeg afgelopen week het bezoek van Ihor Dolhov, de ambassadeur van Oekraïne in ons land. Oekraïne is een land dat, net zoals Limburg vroeger, sterk gedomineerd wordt door mijnbouw. De ambassadeur was vooral geïnteresseerd in de manier waarop Limburg de gevolgen van de mijnsluitingen heeft verteerd. LRM tot slot investeert €350.000 in de Limburgse KMO Boek in a Box. Boek in a Box is een jong bedrijf dat zich stort in de boekenwereld met een online verkoop en een cadeaubox voor boeken. Met de investering wil het bedrijf meer naambekendheid verwerven, het aantal verkooppunten verhogen en de oversteek naar Nederland maken. Dit was Limburg at Work. Volgende week hebben wij een reportage over Genk als dynamische stad voor KMO's en bedrijven. Wilt u onze uitzending ook ontvangen in uw mailbox? Surf dan naar de TVL-website.